je opgeroepen? Ja, als er iets gebeurt. Ja, Hij is dicht. Pak die camera nu vast. Ja, heb je hem? Kom maar met een blaadje. Niet luisteren? Ik was in een appelmoes toch? Ja. Even kijken. Ik ben hier nog nooit geweest. Laatste receptie. Goedemiddag. Was hogeschool voor de middagtoestel van Annemarie Kerkhoff wordt niet opgenomen, die is niet meer aanwezig. Ja hoor. Ja. Oké, ja. Hallo. Ja. Heeft u misschien een bakje appelmoes voor? Appelmoes? Ja. Nee. Het is wel leuk. Ah, oké. Oké, dankjewel. Fijne dag nog. Dag.